Kom ze. Ik had al gezegd, ik moet vroeg beginnen met boodschappen doen. Ja. Ja, nou. Zit hij. Dat is laat gisteren. Denk ik wel. Als je gewoon een feest maken, mag dan een lijst van dit. Ach, die hebben er helemaal geen ervaring in, man. Dat bedoel ik, dat is nou dat. Ach ja, waar zullen we dit. Het gaat meer om hoe het eruit ziet als. Kom ze. Kom ze. They got feet. They got a feet. Ja, maar dan is gewoon besteller op. Oh. Dat gaat goed, waar. Zo, net hoe doe je dat bij alleen, hè? Waar? Klaar? Goed.